Deze highlights worden u aangeboden door Nissan. En Gazprom. UEFA Champions League sponsors. El Kadouri. Solis was meteen vertrokken. De weg naar hem is nu afgesneden. Hier is Sivkovic. Die gaat het al zelf proberen. En dat is een vrij lastige bal nog al bij al voor Safonov. Eerste keer Pauk. Niet toevallig via Andrea Sivkovic. Makkelijk onderschept door Crespo. Komt er een tegenstoot van Pauk. El Kadouri. Gaat hij strappen, El Kadouri, maar Safonov klemvast was ook nodig, want Pelkas lag op de loer voor een mogelijke rebound. Remy Kabeya, Ramirez op links. Intussen ook veel Grieken terug natuurlijk. Vilena, kijk eens wat een ruimte. Gaat hij trappen? Ja, dat doet hij. En dan had hij misschien beter kunnen doen dan dit. Legt hem klaar, maar voor wie? Voor Kayo, niet voor Varela. Solis is goed teruggekopt door Ingasson en Crespo moet hier toch veel beter mee doen. Wat een kans. Het is de grootste in deze wedstrijd tot nog toe. Dimitris Giannoulis. Het is een goede bal hoor, een hele goede zelfs. En Safonov heeft er echt wel problemen mee. Perfect aangesneden bal, moeilijk te verdedigen dit. Op een lopende man. Andrija Zivkovic met de eerste corner voor Pauk na de rust. Goed aangesneden. En waarom gaat deze er niet in? De kopbal van Sverrir Ingason. Smolnikov plots en een own goal, ja. Plots, vanuit het niks. Een goal voor Krasnodar. Maar tegen de gang van het spel in. En het is niet eens een goal die ze zelf hebben gecreëerd, hebben afgedwongen. Nee. Smolnikov plots door op links. Verrassend dat hij daar opduikt. De voorzet is eigenlijk ongevaarlijk. Ja, slecht geanticipeerd door Kayo. Waarom wil je daar op anticipatie spelen en voor de man komen? Stefan Schwab. Eén keer raken is genoeg. En het is genoeg. En het is 1-1. Het kan ook voor Pauk Saloniki. Is het Omar El Kadouri die scoort? Jawel. De derde aanvoerder vandaag. Goed aangesneden vrij trap van de Schwab. En dan tuimt hij perfect Omar El Kadouri. En daar een bal tegen de paal en nog een goal. Drie goals in 4 minuten. En Krasnodar nu toch zo goed als zeker van de groepsfase in de Champions League. Wat een pech voor
Pauk. En Remy Kabeya trapt de Russen naar de groepsfase. Ruimte voor Vilena. Hij heeft nog pech. En blijkbaar geen buitenspel van Remy Kabeya en co. Deze highlights werden u aangeboden door Nissan. En Gazprom. UEFA Champions League sponsors.